Hoi, aangenaam. Ik ben Jolante. Ja, wat is het? Ik maak een programma en ik kom uit Nederland en ik breng mensen een boodschap. Heb je enig idee van wie de boodschap kan zijn? Van Rust? Ja, serieus? Ja. Serieus? Ja. Nou. Opeens ben je wel blij, hè? Ja, nou. Eindelijk. Ik hou heel veel van je. Ik wil je heel graag, maar heel graag in mijn armen zien. Gewoon om je vast te houden, omdat we elkaar zoveel jaren nog in te halen hebben. Wat betekent je broer voor jou? Alles man. Dat is het enige ding dat ik heb. Mijn moeder was dood sinds ik 3 jaar was. En ik heb hem eigenlijk nooit meer gezien alleen. Lieve Rashid, misschien kan ik jouw droom wel laten uitkomen. Serieus? Ik weet het wel zeker. Ik heb jouw broer namelijk meegenomen hier naartoe. Nee, serieus? Ja. Serieus? Ja. Serieus? Hij is hier als je meeloopt naar de straat. Nee, man. Oh, man. Nee, man. Serieus, man. Serieus. Nee, man. Nee, man. Nee, man. Deep inside.